Het Fries Museum is joertemoarn vergezen, zodat mensen nog voor een laatste keer naar binnen kunnen. Er komt van de morgen een handjevol bezoekers op aan. Het museum verwacht het morgen de meeste bezoekers. Boukje Iepma is al 24 jaar roenliedster en docht het van de midden voor het laatst in het oude gebouw. Ze vindt het spietig dat het museum uit het Rijksmonument de Kanselarij giet. Ja, we zijn natuurlijk zo lang in het museum geweest en ja, dat doet wel een beetje pijn. Het is zo eigen geworden. Die oude sfeer van die oude ruimtes en oude gebouwen. Dat krijg je natuurlijk nooit in zo'n nieuw moderne gebouw. Dus ik moet gewoon zeggen, het is zo. Een aantal bezoekers benieuwd speciaal naar het museum gaan, nooit het nog kind. Ja, daarom ben je speciaal komen, ja. Wij wonen hier nou jood nog even zien. Je hebt het verschil zien oren leren. Hebben wij toch. De Kanselarij had een belangrijke functie gehad in de 16e en 17e eeuw in Friesland. Dus je moet rekenen, hier was een gracht, voornamelijk huizen eromheen en een bruggetje. Hier achter de Koningsstraat was een bruggetje naar de Kanselarij. En ja, daar werden mensen naartoe gebracht om veroordeeld en berecht te worden. Dat is natuurlijk een schitterende historie. Het Fries Museum is 2 jaar verleden begonnen in het IJsingerhuis in Ljouwert. Voorheen had daar een adellijke familie in wennen. Het werd nu gebruikt als opslagplek voor de collectie van het museum. Dat zal voor eerst echt de toekomst van de Kanselarij worden. Want de nieuwe locatie zal pas door een jaar toegankelijk wezen voor het publiek. Nou, dat is in eerste instantie omdat het nieuwe gebouw dat moet nog uitdampen. Het bouwvocht moet er nog uit. De klimaatinstallaties moeten ingeregeld worden. Dat kost sowieso al ongeveer een half jaar. Daarnaast hebben wij als organisatie natuurlijk ontzettend veel te doen. Dat betekent aan de ene kant het ontmantelen van de huidige opstellingen in het Fries Museum. Het verhuis klaarmaken van die enorme collectie die wij hebben. En dan natuurlijk het belangrijkste, de nieuwe tentoonstellingen gaan bedenken. Het Fries Museum wordt in september 2013 hier in het Saailaan in Ljouwert. Wat er met de Kanselarij en het IJsingerhuis gebeurt, is dan net bekend.